Goedemiddag en welkom bij Joet. Een grote zedenzaak in Haas. Hier is verleden week een 27-jarige man oppakt op verdenking van ontucht met 30 jongeren van tussen de 11 en de 16 jaar. De man is trainer bij voetbalclub VV Haas. Hij had ik foto's en filmpjes maken. De zaak komt bij de voetbalclub als een grote verrassing. Er is nooit bij het bestuur ook maar niet een gerucht binnengekomen. En ik heb ook begrepen dat de handelingen ook voornamelijk plaatsvonden bij de betrokken kinderen zelf. Of bij zijn huis, maar in ieder geval niet op het voetbalveld. In juli kwam de zaak onder het licht. Het volk won ouders van slachtoffers op dat de vertochten vreemd gedrag vertoonden. Er is een over onjeftes. Het onderzoek is nog volop dwaande. Een 52-jarige volvergeerster die het zijn verstoorde huid opgeroeven had, moet in elk geval nog 3 weken in een slettend psychiatrische instelling blijven. Dat had de rechtbank in Ljouwert bepaald. De man had vrienden weken het stoffelijk omschot van zijn huid uit het graaf vellen en in een skip sloot smieten. De huid werd in januari op het katholieke begraafplek van Wolvergeer begroeven. Het stoffelijk omschot werd dan gedacht deze dagen werd de half gebracht. Ontiteerd werd het begraafplek dag en nacht bewaakt en maait er net in op. De politie had in Dokkum 2,5 ton illegaal vuurwerk en 900 kilo consumentenvuurwerk gevonden. Het is de eerste grote vangst van dit jaar in Nederland. De politie kreeg tips dat een groep mensen in Noord-Friesland in vuurwerk handelen. Er binnen 3 vertochten aanhouden. We hebben hier informatie dat deze man mogelijk wel eens douane wezen kon met de handel in vuurwerk. En aan de vreed zeggen wij dat een van deze mannen vuurwerk aan het afsteken weer in de buurt van de loods. En dat we juist voor u reden om eens even in die loods te zien. Het vuurwerk is in beslagname en vernietigen. Fietsenfabrikant Axel van het Jereveen moet een boete van zo'n €1 miljoen betalen voor het maken van verbeerde prijsafspraken. In 2000 zou Axel afspraken maken met andere Europese fabrikanten. Er wordt al jaren steggelen over de hichte van een boete. Jeder moest Axel een €13 miljoen betalen, maar omdat de afspraken geen effect op de merk hebben, is het bedrag nooit onder een ta bijsteld. Het alcoholslot wordt op 1 december ingevoerd. Autobestuurders die bij een controle meer dan 1,3 promil aan alcohol in het bloed hebben, krijgen het slot verplicht inbouwd in de auto. In Friesland is verliezen hier een proefdier met dit speciale slot. Bestuurders moeten blazen als ze rijden willen. De auto start alleenig als ze net te volle dronken hebben. Meer dan de helft van de Friese huisdokters zal morgen actie vieren in Amsterdam. Het is in de bezuinigingsplan van het kabinet. Minister Schippers wil takomir €132 miljoen minder uitjaan aan de huisartsenzorg. Het zal betekenen dat verpleegkundigen heel iets meer taken overnemen moeten. Juist daar binnen de huisdokters huiverig voor. Er ben ik taken, ja, dat zijn echt taken voor de huisarts zelf. Hè, om kwalen te beoordelen, klachten te beoordelen. Ja, dat is wat wij een opleiding in dienen. Hè. En dat is net zozeer een verpleegkundige taak. En ik zeg net dat we dat zou oordragen kunnen aan de verpleegkundigen. Vanwege de actie binnen een soort huisdokterpraktijk morgen dicht. Patiënten kunnen naar de dokters wachten of naar een andere huisdokter die net naar Amsterdam gaat. Zorgen we nog naar de waarsverwachting. Joen en vannacht helpt de wien aan een hudde ontstwarmheftige zuidwester. En letter vannacht valt er ik rein. De temperatuur verblijft om de 16 graden heen. En morgen eerst rein, letter in de maantijd en middags droege periodes en de zinnen kunnen dan ook bijkomen. De westenwind is hut ontstwarmig en het is morgen maximaal 17 graden. En dit weer nijs in het kwad, meer nijs onder oren hoe de zedenzaak in Haas. Dat zag je in het bulletin van 6 uur. Maar nou eerst heer en de K-route. Nog een opvlakke dag verder.